Daar sê. Jou voete bring sommer op. Sop. Pragtig, ja, sop bring ook sommer op en wat stop. Pragtig, julle. En dan kry jy ons nou vir reis. Hoe moet vir reis op die reis? Reis, prachtig, reis, ja. Reis samen met en wat is die laatste woord? Ik heb je nog een woordje gegeven. Laten we hem samen lezen. Reis, dat is Oké, en dan moeten we herhalen de klanken. We gebruiken ons die klank in hier. Oké, wat woord samen met één? Pen. Prachtig. Pen is het woordje met samen met één. Pen. Oké, en dan weer. Oké, en dan woordje erin samen met dan ja. En bruin. Baie mooi. Loop ons volgende deel, die gaan we gaan over woorden wat die stellen zijn. En die woorden dezelfde letters beginnen en zijn dezelfde letters eindigen. Nee, nou bloot je zo paal, klap, maan, ras en lang. Nou, wat is ook een zo met bouw? Bal, yes. En samen klap. Klap is ook een goede rem samen. Die rem wat zelf begint, zelf letters mee begint, zelf rem maan en dan, als je maan, hoe maan in die lucht is, en dan een maan. Zoals wie dan die manier is een maan. Maan is de rug. Hij is bij de rug gekomen. En dan lang en lang. Oké. Nou. Nou gaan we staan naar gedeelte in die boek. Nu gaan we jullie gedeelte dan bespreken ons soms een beetje zeker dat we hoe je dat voelt bereid gedeelte. Oké, heel onder die story. Volgende dag van die boeken. Morgenochtend zal ons jou om naar die schapen te gaan zoeken. Zei hij terwijl hij zijn arm om die ziel zet. Maar je moet leren dat indien je altijd eens vertellen, morgen, mensen je later niet zal geloven, niet eens wanneer je de waarheid praat. Weet je dat? Vertel me hoe denk je, jij zien ze les geleerd? Hoe denk je les geleerd, die wat is zo gedronken? Doe die schapen als ze komen op, zoals denk je dat je les geleerd? Ja, meneer. Nou, wat is de les die je geleerd? Kijk eens die altijd, als je altijd die eens vertelt, zal je niet morgen groeien. Nee, dat zal je niet morgen groeien. Het zal dan meer wat mensen licht worden weer. Dus, niet zo lang licht, we zouden we volgende dag doen. Oké, hij ziet het 3 keer geroepen. Volgende hoor je dorpenaars op. Die dorpenaars oké. En dan lacht hij wel even, dus hij is daar niet over. En toen je nou weer, die laatste keer, die woord weer is, en dan je mensen, man, dat is toch heel gewoon daar. Oké, nou gaan we naar die nieuwe woordjes wat we die liste die gaan. Kan je dat samen oefenen, dus wat is? Stapwachter. Een persoon wat oppas oor skape en zorg dat hulle veilig is. Prachtig. Die tweede
wat die Here wil sê. 'n klein beertjie met 'n ronde top. Topenaar. Sommige van julle se skrifboekies is. Skrifboekies, dan kom jy van daai sinnetjies, skryf jy so 5 minuutjies kans, né? Vir jou kom maar daai sinnetjies, moet hy woordjies, asseblief. Ons beklaar die woordjies, baie mooi. Okay, nou kom ons by die arbeidjies, né? Wanneer ons jou elke gedeelte gekleed om te lees, so ons vra vir die eerste eenetjie kan maar begin. Ons gaan 'n bietjie nog gesels oor die volksverhouding en dan gaan ons so 'n paar vrae
yang panjang mengkaitkan dengan Fra, tiga sini. That's no one's easy as it is. I like to do the way they say